Goedenavond iedereen. Welkom op de digitale café Pardé van Westkerken. Traditiegetrouw, het is ondertussen nu de vierde dinsdag op rij. Starten wij heel stipt om 20 uur. Ik wil uiteraard iedereen van harte welkom heten. Die digitale café Pardé hebben we inderdaad beslist om in te voeren. Zoals u weet, treft COVID-19 ons allemaal. En hebben we inderdaad in 2020 weinig bijeenkomsten kunnen organiseren. Maar dat betekent wel dat we zeker graag een inhaalbeweging maken in 2021. Zij het wel vandaag op een digitale manier. We zijn in het begin deze legislatuur in 2019 gestart met heel wat wijkvergaderingen met een specifiek thema. Onder andere zijn we voor Westkerken samengekomen omtrent de werken in de Verslotenweg, Oude Gistelweg en de Noordstraat. Maar ook voor de implementatie van onze fietsstraten, maar daarnaast ook de nieuwe ambachtelijke zone en heel wat andere zaken. Ook voor Etlehem zijn er diverse wijkvergaderingen geweest met specifieke thema's. Wij houden eraan om dat in de toekomst ook zo te doen en zijn altijd bereid op initiatief van de wijkraadvoorzitter of van een aantal inwoners van onze stad of van de gemeente Westkerken om daar zeker op in te gaan. We gaan dat vandaag proberen in 100 minuten te doen. De vorige drie keer is het zeer goed gelukt. Zoals u weet gaan wij elke dag 100% voor Westkerken met Hans, onze ploeg. De ploeg die zich enorm inzet voor onze stad, om inderdaad onze stad een stuk vooruit te helpen. En daar staan we elke dag voor klaar. Maar dat ben ik uiteraard niet alleen. Ik ben vanavond samengezet met de schepen voor participatie, Tahira Malik, die het verloop van de avond aan u zal toelichten. Ik geef dan ook heel graag het woord aan Tahira Malik, schepen voor participatie. Goedenavond iedereen en van harte welkom op deze vierde digitale Café Parlé voor Westkerken. Onze stad is volop in verandering en als bestuur vinden wij het enorm belangrijk om alle inwoners te informeren en inspraak te geven. We zullen straks aan de hand van een PowerPoint kort het beleid toelichten en de plannen voor Westkerken voorstellen. Na de PowerPoint, dus op het einde, voorzien wij een moment waarop jullie vragen of suggesties kunnen formuleren. Om alles een beetje vlot te laten verlopen, stellen we voor dat diegene die het woord wel gebruik maakt van het handje. Ik geef nu graag het woord terug aan jou, burgemeester. Dank u wel, mevrouw De Schepen. Het is zo dat inderdaad straks ook onze wijkvoorzitter Mark Daanens nog zal aansluiten. Voor mensen die Mark nog niet zouden kennen, Mark is 57 jaar, woont uiteraard in Westkerk in de Bleke Rijstraat, maar is sowieso ook altijd bereikbaar. U vindt hier ook zijn gsm-nummer en zijn e-mailadres, mocht er eventueel vragen zijn omtrent initiatieven te nemen, omtrent bepaald projecten of participatiemogelijkheden te gaan bekijken, dan zal Mark heel graag de brug zijn naar het Schepencollege. En ik wil hem daar ook sowieso bedanken al voor het mooie werk dat hij de voorbije jaren heeft gepresteerd. Het beleid voeren we natuurlijk niet alleen, dat voeren we samen met een heel dynamische ploeg, onder andere met Schepen Romina van Horen. Schepen van Horen is ook voorzitter van het bijzonder comité voor de sociale dienst, maar neemt voornamelijk alle welzijnszaken voor haar rekeningen. Ook onder andere het jeugdbeleid zit ook bij Schepen van Horen. U hebt daar straks onze jonge schepen Tahira Malik gehoord. Met heel veel enthousiasme neemt zij deel aan het bestuur. Zij is onder andere verantwoordelijk voor de participatie, maar vooral voor de financiën in onze stad. Zij zorgt ervoor dat we inderdaad een goed onderbouwd financieel beleid voeren in onze stad. En dit doet ze samen met schepen Gino Dumont. Gino Dumont is schepen voor mobiliteit en voor milieu. En is inderdaad de grote initiatiefnemer voor heel wat fietsstraten. Maar zorgt inderdaad ook voor dat alle vormen van mobiliteit in onze stad op een goede manier aan bod komen.
Schepen Stijn Jonkheer is verantwoordelijk voor cultuur, maar daarnaast ook voor ruimtelijke ordening, maar ook voor de ruimtelijke planning van onze stad. We hebben inderdaad een jong team en ik ben blij dat ik als burgemeester dit jonge team mee mag ondersteunen. Het is zo dat wij begin van 2019 ook een nieuwe insteek hebben gemaakt voor de OCME en de gemeenteraad. Wij laten dit nu doorgaan in normale tijden. Wanneer dat inderdaad COVID niet aanwezig is, gaat dit door in het lokaal dienstencentrum Biesenbelk. We vonden dit inderdaad toch wel een heel belangrijk statement om in een open huis, een open lokaal, daar onze gemeenteraad te laten doorgaan. En dat gebeurt iedere tweede woensdag van de maand. Dus tijdens deze coronaperiode gebeurt dit op een digitale wijze. En ook op initiatief van gemeenteraadsvoorzitter Stefan Reinaert is ook het vraagrecht voor onze inwoners ingevoerd. Wanneer dat u 60 mensen kan verzamelen omtrent een bepaald initiatief of vraag, dan kan u ook die vraag stellen aan het college en de gemeenteraad. De dagorde en de verslagen die vindt u ook altijd terug op www.oudenburg.be/gemeenteraad. En ik zou u in ieder geval uitnodigen ook om in de toekomst een van onze gemeenteraden bij te wonen. Traditioneel hebben we een zeer actieve gemeenteraad waarbij dat alle gemeenteraadsleden hun beste beentje voorzetten om inderdaad heel wat vragen te stellen aan het college. En het college probeert dan inderdaad ook daar een goed en uitgebreid antwoord aan te geven. We gaan vanavond inderdaad het meerjarenplan van onze stad 2020-2025 aan u voorstellen om u een algemene indicatie te geven. Er was ook voor het eerst eigenlijk een echt bestuursakkoord gemaakt tussen de drie verschillende partijen vooruit N-VA en Open VLD. En dat heeft ook geleid tot een zeer ambitieus meerjarenplan 2020-2025. Daar zitten 16 concrete doelstellingen in, maar ook heel wat concrete acties, maar liefst 55 concrete acties en in totaal 158 zaken dat we samen met jullie willen realiseren. Het bestuur investeert voornamelijk in de deelgemeenten en haar inwoners. Voor maar liefst 14 miljoen euro gaan wij investeren in de komende jaren. Maar we gaan niet enkel alleen investeren. Wij zijn gestart met het nieuwe bestuursploeg met een gigantische schuldenberg. Maar liefst 23 miljoen euro aan schuld hadden wij in oktober 2018. Dat willen we eigenlijk stelselmatig gaan afbouwen om inderdaad ook die investeringen in de toekomst te gaan doen. We zijn ondertussen onder de 20 miljoen euro kunnen dalen. En het is onze ambitie om op het einde van deze legislatuur ervoor te zorgen dat inderdaad minder dan 2000 euro schuld is per inwoner. We hebben daarvoor een heel ambitieus plan ontwikkeld, waarbij dat we ook aan schuldenafbouw doen, maar ook waar kan eigenlijk een aantal belastingverlagingen doorvoeren. We proberen voornamelijk in te zetten op positieve initiatieven en optimale ondersteuning van de hogere overheden, zowel van de provincie van Vlaanderen als van de federale overheden. Hebben we inderdaad ook al een aantal hele mooie realisaties kunnen binnenhalen voor onze stad. De 16 beleidsdoelstellingen. Wij willen inderdaad Oudenburg economisch laten groeien. We willen kansen geven aan ondernemers. We willen ervoor zorgen dat inderdaad die lokale economie optimaal floreert. En we willen heel wat initiatieven daarom mee gaan ondersteunen. Ruimtelijk vernieuwen. Het is ook belangrijk dat we inderdaad een doordacht ruimtelijk ordeningsbeleid voeren, waarbij dat er verschillende vormen van wonen zijn. We willen inderdaad aandacht voor jonge gezinnen, maar ook voor seniorenwoningen. Maar andere alternatieve vormen van wonen staan er ook zeker voor open, waarbij dat inderdaad zorgwoningen en kangeroewoningen ook kunnen in onze stad. Dat doen we niet alleen, daarvoor maken we inderdaad een aantal ruimtelijke uitvoeringsplannen op. Vlot laten bewegen, ik heb dat straks al vermeld dat Schepen Gino de Mont daar absoluut enorm veel werk van maakt, heel wat overleg gepleegd met de verschillende instanties om ervoor te zorgen dat inderdaad een vlotte communicatie en een vlotte verbinding in onze stad mogelijk is. En dat doen we allemaal samen om inderdaad ook Oudenburg financieel gezond te gaan maken. We zetten ook zeer duidelijk in op een actieve en transparante communicatie
We hebben inderdaad ook onze stadsmagazine een volledig nieuwe look and feel gegeven, waarbij dat wij inderdaad echt wel denken aan een moderne manier van communiceren. Dit gebeurt op de website van onze stad, maar ook op Facebook en ook sinds 2019 ook via Instagram. Dat was ook een voorstel van gemeenteraadslid Jens Ballière die dit heeft voorgesteld in de gemeenteraad. Een veilige stad. Het is belangrijk zo dat iedereen zich goed en veilig voelt in onze stad. En dit doen we ook door in te zetten op goede sensibiliseringsacties. Maar daarnaast willen we ook werk maken van een duurzame stad. Ik denk dat het zeer belangrijk is dat we ook van onderuit beginnen, dat wij op het laagste niveau, zijn de steden en gemeenten, daar ook een voorbeeldfunctie hebben en dat we inderdaad daar ook werk van maken. En dat doen we op verschillende manieren, door na te kijken op welke manier we onze gebouwen in de toekomst kunnen gaan isoleren en verwarmen. Maar we kunnen inderdaad ook wel ondersteuning geven aan onze lokale inwoners zelf. We hebben ook de eerste elektrische wagen in onze stad geïmplementeerd. En we willen sowieso werk maken van duurzame energie. Wij waren allemaal echt wel versteld dat er nog geen enkele zonnepaneel op 1 januari 2019 op de stadsgebouwen lag. Ondertussen hebben we een enorme inhaalbeweging gemaakt voor wat zonnepanelen betreft. En op die manier gaan we ook ervoor zorgen dat er eigenlijk een terugvindingseffect is voor een aantal verschillende investeringen die wij hebben gedaan in onze stad. Een stad voor jong en oud. Zoals je dat straks zei, we moeten er absoluut voor zorgen dat iedereen zijn hating vindt in onze stad. Zowel de senioren, maar ook alle kansen voor jongeren, dat willen we absoluut doen. Maar dat doen we eigenlijk al vanaf de allerkleinste, waarin dat we inderdaad een prachtige buitenschoolse kinderopvangverhaal hebben. Schepen Romina van Hoorn heeft daar de afgelopen maanden keihard aan gewerkt om inderdaad versneld die decentralisatie door te voeren. En dat is een heel goede zaak om ook de COVID-19 de baas te kunnen. En we hebben daar heel sterk op ingespeeld. Ten voordele van onze verschillende scholen, maar ook van voornamelijk de jonge ouders, die toch een stukje makkelijker hebben om de kindjes op de juiste plaats te krijgen. Een bruisende en propere stad, ook dit was absoluut nodig om een inhaalbeweging te maken. We hebben ondertussen het groenteam van onze stad hervormd, waarmee dat we de verschillende teams hebben opgedeeld in zones, waar ook Westkerken een apart team heeft voor gekregen om het goede onderhoud van onze stad te voorzien. Bruisend, dat zullen we in de komende jaren ongetwijfeld zijn. In 2020 was dat uiteraard om de gekende reden iets minder, maar we gaan dat zeker dubbel en dik goed maken. We willen ook een diervriendelijke stad zijn en we hebben ook voor het eerst een schepen voor dierenwelzijn, schepen Gino Dumont, die ondertussen al tal van initiatieven heeft genomen om een diervriendelijke stad te maken. Onder andere hebben we de eerste hondenlosloopweides geïmplementeerd in onze stad. Ondertussen tellen we er drie, eentje in Roxham, eentje in Oudenburg, in Plassendalem en ook aan het recyclagepark in Oudenburg heb je ook voor de eerste hondenlosloopstrook. Wij kijken uit ook naar een locatie in Westkerken. Mochten daar suggesties zijn, dan zijn die zeker welkom. Dan willen we daar gerust ook voor kijken, want voor Westkerken hebben we ook vandaag nog niet onmiddellijk een locatie, maar we gaan die samen met onze inwoners ongetwijfeld vinden. Ook een sportieve stad. Wij gaan blijvend investeren in sport in onze stad. Onder andere hebben we nu in 2018 de nieuwe zaal en de sporthal kunnen opgeleverd krijgen. Maar daarnaast gaan we ook vernieuwing doorvoeren aan het dak van de sporthal, maar ook aan de infrastructuur. We denken onder andere aan een nieuw duiveltjesterrein en een omni-sportveld, maar ook aan een Finse piste. Dus er wordt wel redelijk in sport heel wat geïnvesteerd. Oudenburg toeristisch op de kaart zetten, dat lijkt ons ook absoluut een noodzaak. We hebben heel veel troeven in onze stad. We hebben een prachtige culturele achtergrond met onze stad. We moeten dat ook gaan uitstralen. We moeten dat ook gaan op de markt brengen en duidelijk gaan vermarkten. Want dat is in het verleden veel te weinig gebeurd.
We zijn ook een landbouwstad. We zijn onze roots uiteraard niet vergeten. En daarom voeren we ook een landbouwvriendelijk beleid, waarbij dat we in heel dicht contact staan met onze landbouwers zelf. Ook in de landbouwraad willen we daar een goede participatie in hebben met de nodige ondersteuning, gesteund door onder andere Inagro. Een toegankelijke en tolerante stad. Het is belangrijk dat onze stad in de eerste lijn voor haar inwoners staat en dat voor iedereen. En daar is uiteraard ook gekoppeld een sociale stad aan. Een sociale stad die natuurlijk wel belangrijk is als we iedereen willen meekrijgen. En we willen sowieso een stad zijn voor iedereen. Dat betekent uiteraard ook dat we de sociaal zwakkeren in onze stad zeker niet vergeten. En dat we inderdaad ervoor zorgen dat iedereen mee kan genieten van een aangename stad. Want dat is onze uitgangspunt en onze doelstelling om een aangename stad te maken waarbij dat u als inwoner sowieso centraal staat. Ik wil samen met u de grote projecten voor onze stad samen overlopen. Vooraleer dat ik de specifieke initiatieven voor de deelgemeente Westkerken zal toelichten. En we starten uiteraard met een heel belangrijk dossier voor de komende tijd. We gaan in 2021 heel wat investeren in een heel mooie site die in de toekomst een echte belevingssite zal worden. De restauratie van het historische deel is ondertussen volop bezig. En wat willen wij eigenlijk in die abdijhoeve gaan doen? Wel, we gaan geen stadhuis daarvan maken die dus meer dan 7 miljoen euro ging kosten. En dat ging betekenen dat quasi alle andere investeringen tot een minimum ging beperkt worden. We hebben duidelijk gekozen om te investeren in onze inwoners en niet eigenlijk in een stadhuis. We gaan daar wel beperkte investeringen gaan doen, maar ik ga daar straks uiteraard op terugkomen. De ceremoniezaal die komt er in het historische gedeelte, waarbij dat we inderdaad alle huwelijken en plechtigheden daar zullen laten doorgaan. Maar om een levendige site te maken, dan heb je ook horecazaken nodig. En ondertussen hebben wij onze selectieprocedure doorlopen en hebben we twee horecazaken kunnen selecteren. Een heel toffe bistro komt er, maar ook een ontbijtgeusje met ook de mogelijkheid om 's middags te lunchen. En die zullen eigenlijk open gaan in het voorjaar van 2022. De renovatie van de Arnoldestraal was in eerste instantie niet voorzien. We hadden gehoopt dat we met een make-over dat gingen kunnen realiseren. Maar bij nader onderzoek bleek toch dat er heel wat zaken echt wel dringend dienen aangepakt te worden. De veranda was zo lek als een zeef. Er is geen isolatie aan het dak zelf. Er zijn problemen met de verwarming. Dus het noopte ons inderdaad om ervoor te zorgen dat we een structurele aanpak hebben voor die Arnoldestraal. En we willen dat ook doen omdat we heel wat verenigingen van onze stad daar bijzonder veel gebruik van maken. En als je inderdaad het verenigingsleven wil gaan ondersteunen, dan moet je dat inderdaad ook gaan doen door een goede en positieve infrastructuur aan te bieden. En dat is ook de reden waarom we die Arnoldestraal op en top in orde willen brengen. Ook de inrichting van het binnenplein zal dus worden aangepakt, waarbij dat, het wagenhuis, het zogenaamde barbecue-kotje, een heel dynamisch levende verhaal zal krijgen. Waar we ook volop bezig zijn om steun binnen te halen vanuit de provincie via Westtour. En hoe gaan we dit allemaal financieren? Wel, we hebben een duidelijke doorrichting gemaakt en er bleek dat eigenlijk die hotelvleugel, dat daar eigenlijk niet onmiddellijk geen bestemming voor handen was. Ofwel moesten we daar opnieuw gigantisch veel investeren. En het leek ons toch wel belangrijker om dat dan van de hand te gaan doen en die middelen aan te wenden voor alle bovenvermelde zaken, voor zowel het binnenplein, de Arnoldestraal, maar ook voor het historische gedeelte. Maar de aanleg van de parking die gaan we sowieso doen. We gaan daar een heel mooie groene parking van maken met voldoende parkeerfaciliteiten. Dat is ook de lange termijn parking voor onze stad. Mensen die Oudenburg bezoeken of mensen die naar Oudenburg komen met de fiets achteraan de wagen, kunnen perfect dan hem gaan parkeren aan de Abdijhoeve en daar een grote rondrit gaan maken. En niet zozeer dan in het centrum op de Markt of in de Hoogstraat gaan parkeren. Want daar is een zone voor middellang parkeren en kort parkeren. Op de Markt mag u 3 uur parkeren. En in de Hoogstraat is dat 1 uur. Dus wat dat betreft proberen we daar inderdaad een rotatieparking van te maken.
creëren ook extra ruimte in ons stadhuis. Zoals dat straks vermeld, we willen inderdaad geen gigantische investeringen gaan doen in stenen, maar we willen inderdaad wel voor zorgen dat we een goede communicatie hebben, een goede bereikbaarheid, dat ook de medewerkers van de stad optimaal kunnen gaan werken. Daarom gaan we die raadzaal gaan verbouwen naar een extra bureauruimte. En eigenlijk op het terras van het huidige stadhuis wordt een vergaderzaal gerealiseerd. En daar zit je ook op de 3D-beelden een duidelijk voorbeeld van. De omgeving willen we ook gaan ontgarden. Het is zo dat er de bomen die er nu staan, dat die heel wat schade brengen aan het openbaar domein. Maar we willen die bomen niet zomaar gaan kappen. De bedoeling is dat we eigenlijk die boomspiegels gaan vergroten. Dat we ook een paar parkeerplaatsen gaan wegnemen ten voordele van een overdekte fietsenstalplaats. En op die manier blijft ons stadhuis in een heel mooie groene omgeving. En zorgen we er ook voor dat de bomen die er staan ook grotendeels kunnen blijven staan. Een nieuw welzijnshuis, dat komt er ook aan. We hebben gekozen voor een publiek-private samenwerking, waarbij dat we op de huidige site inderdaad een volledige nieuwbouw gaan realiseren. Maar dat zorgt er natuurlijk voor dat we tijdelijk elders onze locatie moeten nemen. En we hebben daarvoor een locatie midden in het centrum van onze stad, in de Hoogstraat 13, voorzien, waarbij dat binnen een goede maand onze sociale diensten en onze welzijnsdiensten verhuizen naar de Hoogstraat 13. En vanaf 1 mei kunt u daar voor hen terecht. Zoals ik al straks vermeld, de site van der Heide zal dus inderdaad een ruime nieuwbouw omvatten. En de doelstelling is daar om tegen eind 2024 daar ook onze intrek te kunnen nemen. Opmaak van diverse RUPS, dat zijn ruimtelijke uitvoeringsplannen. Wij willen er in totaal 6 maken in de komende 4 jaar. RUP de Kei, misschien voor heel wat mensen beter gekend als de site van de Meulenaren, waar het vroeger het transportbedrijf de Meulenaren was gevestigd, hebben we inderdaad gekozen om daar een volledige reconversiesite van te maken. Ik denk dat het een heel positief, mooi verhaal is. Dergelijke bedrijvigheid hoort eigenlijk niet thuis aan de rand van uw stad en dat dient veel eer voor wonen. We willen daar polyvalente woonvormen in creëren, maar ook een aantal winkelfaciliteiten gaan creëren. Voor Plassendalen zijn er ook toffe plannen in de maak, waarbij dat we het toeristische, recreatieve duidelijk op de kaart willen plaatsen. We zien dat er ondertussen heel wat initiatieven worden genomen om een soort bed and breakfast of vakantiewoningen te voorzien. Er is ook vraag om wat uitgebreide horeca te voorzien naast de 2 recazaken die er eigenlijk op vandaag al zijn. Maar we willen daar ook de kans aan toe geven en het kan enkel en alleen in deze ook geclasseerde site door daar inderdaad een specifiek ruimtelijk uitvoeringsplan voor te maken. We hebben gisteren in het persmoment en wordt volgende week aan de gemeenteraad voorgesteld ons nieuw aanmeerplan. Dit komt in de plaats van een jachthaven die miljoenen euro's ging kosten. En wij vonden dat inderdaad niet wenselijk om dat te gaan doen. Dat was een hele investering voor onze inwoners van onze stad, waarin dat zij toch wel bijzonder weinig gebruik daar gingen kunnen van maken. En daarom hebben we inderdaad een alternatief uitgedacht om via een aanmeerplan toch onze toeristische infrastructuur op een goede manier te kunnen gaan ondersteunen. Wat betekent dit? Er kunnen er een aantal woonboten en andere gebruikers daar definitief ook gaan liggen in Plassendalen. 3 in totaal. Op vandaag heb je daar een hotelboot die reeds aanwezig is. Wij zijn volop in de onderhandeling ook een museumboot naar Oudenburg te krijgen. En dan is er eigenlijk inderdaad nog een kwalitatief woonboot of een andere invulling die daar ook mogelijk is. Het recreatieve willen we ook zeker verder ondersteunen. We hebben vandaag ook al een aanlegstijd aan de Genieverpieten en in Plassendalen. Het is de ambitie om inderdaad op termijn nog 2 bijkomende te gaan plaatsen. Eentje op de grens van Oudenburg en Ettelheim en een andere aan de Zandvoortebrug. We gaan het goed doordacht doen. We gaan proberen samen met wat hogere overheden, de Vlaamse Waterweg, de provincie en andere instanties om te kijken hoe dat we een aantal zaken kunnen subsidiëren om daar ook in het centrum van Oudenburg ook aan meer plaatsen te gaan voorzien.
Bedrijvigheid is absoluut nodig. Heel wat jonge ondernemers zijn echt op zoek naar een locatie. Daarom hebben we eigenlijk van meet af aan gezegd, we gaan de huidige ambachtelijke zone Steenhout gaan uitbreiden. We hebben een handsprocedure met de provincie ondertussen opgestart en we zitten daar eigenlijk in pole position om inderdaad ook een extra stuk te kunnen toegewezen te krijgen. De bedoeling is dat we een twintigtal bedrijven daar kunnen huisvesten en de timing is daarvoor om tegen eind 2023 daar de eerste extra bedrijven in onze stad te hebben. Domein De Kluiten, iets waar dat er al jaren sprake van is, maar eigenlijk nooit geen stap is vooruitgezet. We hebben onlangs nu een aanbesteding uitgeschreven om een studiebureau aan te duiden. Heel veel potentieel bij de put van Sinnesaal, die in de volksmond beter gekend is. Waarbij dat we denken dat daar zachte recreatie op zijn plaats is. Met onder andere routes voor mountainbikers, voor padel, voor minder gekende sporten in onze stad. Ik denk dat daar iedereen zijn houding zou moeten kunnen vinden. En dat willen we ook zeker gaan ondersteunen. Het steentje van Oudenburg, ook dit willen we gaan koesteren en daarom maken we ook een masterplan om inderdaad aan een goed doordacht ruimtelijk ordeningsbeleid te gaan voldoen. Hoe willen we dit eigenlijk juist gaan realiseren? We hebben eigenlijk een heel mooi project kunnen binnenhalen, dat noemt TOP Kustzone. Ik zou zeggen, wat heeft Oudenburg met de kust te maken? In dat project hebben ze ook het hinterland betrokken en wij zijn als eerste gemeente geselecteerd om daar te kunnen aan deelnemen. Dat betekent dat heel wat specialisten binnen naar Oudenburg gaan neerstrijken. En dat wordt eigenlijk mee gesubsidieerd door de provincie West-Vlaanderen voor 25.000 euro. Ook Vlaanderen investeert 25.000 euro en ook de stad zelf. Dat betekent eigenlijk dat we daar een heel mooi project kunnen gaan realiseren. En op die manier kunnen we ervoor zorgen dat ons centrum op een goed doordachte manier ruimte kan ingevuld worden. Dat er extra woongelegenheden komen, maar extra voornamelijk goede verbindingen, maar ook extra groen in onze stad. En tot slot voor Etlehem zijn er zeer ambitieuze plannen. We zijn gestart een goed jaar geleden, eigenlijk eind 2019, met een project te gaan ontwikkelen, Nieuwe Toekomst voor Etlehem. Dat is een participatieproject waarbij dat onze inwoners absoluut alle inspraak krijgen, met heel wat ronde tafelgesprekken, waarin iedereen een aantal zaken kan aanbrengen om ook Etlehem ruimte te gaan vernieuwen. Transformatie van onze begraafplaatsen staat ook op onze planning. We willen eigenlijk van die begraafplaatsen begraafparken maken. En de eerste die aan de beurt komt is Roxem, dat we in het najaar, het late najaar, eind november gaan we daar van start, om daar inderdaad een groene omgeving van te maken, waarbij dat we extra faciliteiten creëren. Er wordt heel wat groen aangeplant. We gaan ook een reconversie zien van de huidige begraafplaats zelf. En die investeringen zijn natuurlijk niet alleen voor Roxem. Ook de andere deelgemeenten komen aan de beurt. En voor jullie deelgemeente Westkerken hebben we dit voorzien dat wij daar kunnen starten eind 2023 met de finalisering in 2024. En daarna, wij denken inderdaad altijd op lange termijn, wordt ook Etlehem en Oudenburg aangepakt. Dus het is een mooi project waarbij dat we de mensen kunnen voor zorgen dat ze op een serene manier afscheid kunnen nemen van hun dierbaren, maar dat ook toch wel een serene en aangename manier ook een bezoek kan gebracht worden aan de verschillende begraafparken. Toeristische impulsen, zoals dat straks zei, we gaan Oudenburg echt wel op de kaart plaatsen en dat is ook nodig. We hebben heel wat troeven. Als we onze ondernemers willen ondersteunen, moeten we dit inderdaad ook zeker gaan doen. Maar dat betekent niet alleen een positief gegeven voor het toerisme. Alle investeringen dat we voor toerisme gaan plaatsen, daar kunnen ook alle inwoners mee van genieten. En daarom gaan we inderdaad ook wel echt wel inzetten op extra zitbanken, picknickplaatsen, nieuwe fiets- en wandelroutes, zodat eigenlijk ook elke Oudenburgenaar daar kan mee van genieten van de investeringen die gebeuren op toeristisch vlak. Dus het is een dubbele win-win situatie, zowel voor wat toerisme betreft, maar ook zeker voor onze inwoners zelf. Speelpleintjes, schepen van Horen,
Je wilt daar inderdaad ook optimaal werk van maken om niet her en der een wippertje of een glijbaantje te gaan plaatsen, maar echt wel heuse speelpleinen die goed uitgerust zijn, die op een veilige manier kunnen gebruikt worden. En ondertussen is zij volop bezig met een speelpleinplan uit te werken en het uit te rollen. Er zijn ook ondertussen een aantal initiatieven die al gerealiseerd zijn. Hier hebt u een voorbeeld van in Oudenburg, maar ook ongetwijfeld komt ook uw deelgemeente Westkerke daar aan de buurt. Bij grotere verkavelingen proberen we ook aan de verkavelaars daar extra ruimte te gaan opleggen voor spelende kinderen. En de transformatie van de tunnen, die zijn we nu recent gestart, waarbij dat we heel wat mogelijkheden willen aanbieden voor onze jongeren in onze stad, maar ook een heel tof speelplein voorzien. Daarnaast willen we inderdaad op dezelfde locatie ook de extra sportinfrastructuur voorzien door het aanleg van een omnisportvaat en voor het eerste kunstgrasvaat in Oudenburg voor onze duiveltjes van KWSO Oudenburg. Een buitenfitnessparcours staat op de planning. Dat is nog niet helemaal geconcretiseerd, maar we kijken daar voornamelijk naar Westkerk om dit te gaan kunnen realiseren in een van de nieuwe verkavelingen. Dat is toch onze ambitie. En de modernisering van de sporthal betekent ook dat je goed je patrimonium dient te onderhouden. En ook daarvoor hebben we extra budget voor voorzien. Lokale economie, dat verdient uiteraard zeker ook zijn ondersteuning. Vroeger was er 10% van de tijd voor één persoon vrijgemaakt, dus om onze lokale handelaars te gaan ondersteunen. We vonden dat beneden alle pijlen, daarom hebben we ook een city manager aangeduid die eigenlijk thematische acties plant. Vorige zomer hebben we Oudenburg Zomers gehad met honderden goodiebags, maar ook heel wat mooie prijzen. Dat is enorm gesmaakt bij onze ondernemers en bij de klanten van onze lokale winkels. Maar dat is er niet bij gebleven. We hebben ook in het najaar een aantal acties gedaan. Nu de Valentijnsactie vrij recent in de maand februari. En we hebben ook in het kader van COVID-19 zijn we volop aan het werken om een bonnenboek klaar te krijgen tegen begin mei. Thematische acties willen we ook in de toekomst verder gaan doen, waarbij dat we bijvoorbeeld Halloween-acties gaan ondersteunen, maar ook lente-acties en dergelijke. Communicatie die gebeurt op een professionele manier, waarbij dat we ook onze handelaars in de kijker gaan plaatsen op Facebook en Instagram, waarbij dat we ook de ondersteuning geven naar het juiste fotomateriaal en dergelijke. Aangepast parkeerbeleid hebben we daar straks al eventjes kort over gehad. In de Hoogstraat hebben we ondertussen nu het korte termijn parkeren kunnen voorzien. En ik vind het inderdaad wel een geslaagd initiatief, want je krijgt toch heel veel positieve reacties vanuit de handelaars af. Digitale infoborden, dat komt er voor zeer binnenkort aan. Dat betekent dat wij inderdaad onze lokale handelaars mee willen gaan ondersteunen om inderdaad ook hun handelszaak kenbaar te maken op de infoborden. De infoborden die er op vandaag zijn, zijn inderdaad echt wel wat uit de tijd. Er zijn geen actuele borden niet meer met de lichtkranten. Daar willen we een heel modern geheel van maken. En willen inderdaad ervoor zorgen dat alle verenigingen hun activiteiten daar kunnen op projecteren. Maar ook dat de lokale handelaars daar echt wel op een goede manier werk kunnen van maken. Een overlegplatform voor onze verschillende handelaars. Ook daarin willen we de handelaars dicht bij elkaar brengen. Ik denk dat het sowieso belangrijk is dat we onze handelaars ondersteunen, dat we proberen ook een uitwisseling te doen naar kennis. Die kennis gaan we samen met onder andere ook Unizo proberen te gaan voorzien in dit overlegplatform, waarbij dat alle handelaars terecht kunnen. Verkeersveiligheid, een verkeersveilige stad, ik moet het niet onderstrepen. Voor iedereen is het uiteraard belangrijk dat we op een veilige manier ons kunnen begeven in onze stad en ook verplaatsen in onze stad. Daarom hebben we voor het eerst een aantal fietsstraten gecreëerd. Dus prachtige initiatieven door de schepen Dumont voorgenomen, Groene Dijkstraat, Oude Gisterweg, maar ook een heuse fietszone in het centrum van onze stad. Sint-Pieterstraat, Kerkstraat, Mariastraat, Kapellestraat zijn allemaal fietsstraten geworden, waarin we eigenlijk een mooi aaneengesloten fietszone hebben kunnen creëren. Dat doen we verder ook met de Agentschap Wegen en Verkeer, waarin dat wij
nu in onderhandeling zijn om fietssuggestiestroken te voorzien. Dat is dan meestal op de gewestwegen uiteraard. En dus om ook daar de verkeersveiligheid te gaan optimaliseren. Aankoop van die digitale verkeersborden, daar hebben we ook een meerjarenplan voor gemaakt. Ondertussen zijn er al een aantal aangekocht. En dit heeft een zeer ontradende effect. Het zorgt ervoor dat mensen toch wel zich bewust worden van de snelheid die ze rijden. Snelheidscontroles, die komen er uiteraard ook. Die zijn er al een hele tijd, maar die willen we ook verder gaan uitbreiden. Dat gaan we ook kunnen doen, doordat er op termijn ook heel wat terechtcontroles komen. En betekent dat eigenlijk die andere geplande controles op andere locaties kunnen worden uitgevoerd, die dan ook opnieuw bijdragen tot de verkeersveiligheid in onze stad. Een duurzame stad, en dat willen we zeker gaan doen. Ik denk dat het ook nodig is dat we in diverse klimaatprojecten mee gaan ondersteunen. We willen dit gaan doen door het aanplanten van bossen, maar ook ervoor zorgen dat er een goede participatie is. We hebben ook een prachtig internationaal project kunnen binnenhalen, waarbij dat een SUGI-project, dat zijn dus snel groeiende bossen, die zullen aangeplant worden door de jeugdverenigingen en door de schoolgaande jeugd van onze stad. En zo hebben we eigenlijk twee mooie projecten kunnen binnenhalen. Eentje in Oudenburg en eentje op de grens van Rochem en Uttergem. En daarvoor kregen we 15.000 en 12.000 euro ondersteuning van SUGI. Dus ik denk dat dat prachtige initiatieven zijn die eigenlijk aan de Oudenburgse belastingbetaler 0 euro kosten. Onthardingspremie, dat willen we uiteraard ook mee gaan ondersteunen. Ik denk dat het in het kader van mooie klimaatprojecten wel nodig is om ook waar dat we kunnen te gaan ontharden. En dat kan misschien ook voor uw deur. Als u inderdaad heel veel verharding hebt voor uw deur, dan kunt u vanaf als u 10 vierkante meter onthard, ook daarvoor een onthardingspremie krijgen. En die premie is even hoog of dat de algemene belasting in onze stad bedraagt. Het is zo dat die algemene belasting vroeger 110 euro was. We hebben dit onmiddellijk met 4% laten dalen. Onze ambitie is op termijn om dit te laten dalen met 10%. Maar we hebben er inderdaad dan voor gekozen voor iemand die zijn voortuin gaat ontharden. Hoeft dan inderdaad 1 jaar geen algemene belasting te betalen, maar kan een premie krijgen van 106 euro. En dan kom ik uiteraard aan een heel belangrijk deel, het deel waar we allemaal voor hier zijn vanavond. Westkerke groeit en bloeit, de toekomstplannen voor de prachtige deelgemeente Westkerke. En dat begin ik onmiddellijk met goed nieuws, want we hebben heel lang in onze stad één supermarkt gekend en dat was toch wel een aantal opmerkingen van verschillende inwoners die het aanbod toch wel wensten ruimer te zien. In 2019 hebben we inderdaad de OK-week kunnen openen en we gaan nu een derde supermarkt hebben in onze stad. En dat is voorzien tegen het einde van 2021 en dat zal gebouwd worden op de site van Kemelwallein, waar een Proxy de Leize komt. En daar gaat er dus heel wat faciliteiten worden gecreëerd voor de parkeerplaatsen, maar ook een goede wisselwerking tussen het reeds bestaande florerend bedrijf Kemelwallein en dan Proxy de Leize. Er komt ook een elektrische laadpaal daar, dus ook daarin denken we aan het duurzaam verhaal. Mobiliteitshub naar Westkerken. En ik heb ook een tweede keer dat we goed nieuws kunnen brengen voor de deelgemeente Westkerken. Westkerken is inderdaad geselecteerd als mobiliteitsknooppunt. Dat betekent dat we in de toekomst, vanaf volgend jaar, vanaf 2022, eigenlijk kunnen ervoor zorgen dat er om het half uur een busverbinding is tussen Brugge en Oostende. En dat is toch een enorme verbetering voor Westkerken zelf. In het weekend, op zondag, zal dat om het uur zijn. En tijdens de weekdagen is dat om het half uur. Maar daar blijft het niet bij. We gaan inderdaad
de site ook gaan herinrichten om ervoor te zorgen dat daar ook deelfietsen worden geplaatst en ook de onderhandeling voor deelwagens is ondertussen ook lopende. De ingreep op het marktplein gaan we ook op die manier kijken om alles goed te kunnen faciliteren. Dat betekent ook dat daar uiteraard de nodige stopplaatsen en parkeerplaatsen voor die bussen moet gecreëerd worden. Maar ook gaan we een zebrapad gaan realiseren ter hoogte van de kinderopvang die er op vandaag ook is. Trekcontrole, die komt er ook en dat is voornamelijk de leefbaarheid van het centrum van Westkerken. Het wordt doorkruist door inderdaad een gewestweg. Het kan niet de bedoeling zijn dat daar auto's aan 70, 80 per uur door uw dorpskern rijden. En daarom hebben we inderdaad heel wat lobbywerk verricht bij de minister Peters. Lydia Peters heeft ook de toezegging gedaan voor een trekcontrole op de Gistelse Steenweg. En die zal eigenlijk lopen vanaf het kruispunt met de Noordstraat tot het kruispunt met de Slachthuisstraat. Dus vlak voor het ronde punt. En op die manier zijn we van overtuigd dat ook de snelheid in de dorpskern echt wel zal afnemen. En dat het ook heel wat leefbaarder, ook aangenamer is voor de mensen die langs deze weg wonen. Snelwegparking, dat was tot over een paar jaar toch wel een bijzonder heikel punt voor onze deelgemeente Westkerken. We kwamen daar regelmatig mee in het nieuws. Het was meestal negatief in het nieuws. En we hebben inderdaad het over een totaal andere boeg gegooid, waar dat we heel snel, al in januari 2019, in dialoog getreden zijn met de bevoegde ministers. En dat heeft ook geïmplementeerd dat we ondertussen al heel wat investeringen hebben kunnen realiseren op die snelwegparking. U weet dat er was daar geen sanitair aanwezig noemenswaardig. Er waren in het beste geval twee werfketen, werftoiletten geplaatst die rechtstreeks uit een festivalweide kwamen. Dus helemaal niet oké. Okay. Er is ondertussen een volledig nieuwe sanitaire unit daar verplaatst. Maar we hebben ook kunnen bekomen dat de permanente bewaking die normaal ook afliep in 2019, dat die tot twee maal toe is verlengd. En we hebben nu ondertussen het engagement gekregen, omdat dat ook in de twee volgende jaren nog het geval zal zijn. Op die manier is het een zeer ontradend effect voor mensen die niet thuis horen op die parking. En we gaan ook dit jaar een betere hekkers rond de parking krijgen van de minister. De bedoeling is dat dat eind dit jaar kan gerealiseerd worden. Dat komt op een investering van meer dan 500.000 euro. En ook de middenberm wordt eigenlijk afgesloten. Want nu is het inderdaad dikwijls dat transmigranten, mensen die al in een zeer moeilijk leefomstandigheden leven, ongelooflijke grote risico's nemen tot gevaar van zichzelf, maar ook van de weggebruikers zelf. En daarom gaan ook die middenberm inderdaad niet meer kunnen worden overgestoken en dat zal dus een hele verbetering zijn. We hebben ook aangedrongen op camera's en ook daarin is de toezegging gebeurd. Er komen 12 slimme camera's die gaan geïmplementeerd worden. De bedoeling is dat, dat de investering gebeurt eind dit jaar en de implementatie en de uitvoerbaarheid is voorzien voor het voorjaar van 2022. Dus dit is een stap in de goede richting om ervoor te zorgen dat dat een goed beveiligde parking is en dat we op die manier wel positief in het nieuws komen. Heel wat woonprojecten voor onze deelgemeente Westkerken. Ik ga daar straks ook de sociale huisvestingsprojecten eventjes aan u toelichten. Maar we hebben eigenlijk ook wel geëvert dat er ook private woningbouw kon in onze deelgemeente Westkerken. Dat kan in de Bleekerijstraat en de Pardoenstraat. Daar hebben we als stad de samenwerking met de WVI aangegaan. En ondertussen is in de Pardoenstraat ook die verkaveling al voor een groot stuk gerealiseerd. De weg is uitgevoerd en de knip is gemaakt in de Pardoenstraat, die ook garant staat voor een veilig fietsverkeer in onze deelgemeente. Heel wat sociale huisvestingsprojecten.
eentje in de Oude Brugseweg, Verklotenweg, Levershoek, Tistpad en Zuidstraat. Allemaal projecten die wel al grotendeels beslist beleid was. Ik wil dat ook nog eventjes aanhalen. Wij zijn absoluut voorstander van een goede sociale mix. Maar door de vorige bestuursploeg was het inderdaad al beslist om op deze locaties de verschillende sociale huisvestingsprojecten te gaan implementeren. Dit zal dus nu in de eerstkomende jaren ook worden uitgevoerd. Maar we hebben bij die verschillende zaken eigenlijk heronderhandeld met Woonwel en ervoor gezorgd dat er overal het maximale percentage van 20% aan koopwoningen ook beschikbaar is. Dus niet alleen huurwoningen, maar ook koopwoningen. En op die manier maken we inderdaad ook dat Oudenburg helemaal vooraan staat in betaalbaar wonen. De speel- en de recreatiezone in Waskerke, daar het terrein naast de begraafplaats, willen we eigenlijk in samenspraak met de buurt gaan heraanleggen. Daar een juiste invulling aan geven, zodat daar iedereen zijn houding vindt. Waar dat ook ruimte is voor sport, spel en recreatie. En ik denk dat ook de inbreng van de allerkleinsten daar belangrijk zal zijn. We hebben onlangs ook van een jong iemand uit Waskerke al een suggestie gekregen over hoe het er zou kunnen uitzien. Ik wil toch zeker deze tekening niet onthouden, waarbij dat er een kleiner voetbalpleintje wordt voorzien, maar ook een heel tof fietsparcours met speeltoestellen in het midden. Dus ook zie dat daar de allerkleinsten mogen participeren en dat ons stadsbestuur daar zeker ook voor open staat. De afwerking van de wegenwerken, die zijn voor heel binnenkort. De bedoeling is dat wij tegen begin mei de volledige wegenwerken in de Oude Gistelweg, Waterstraat en Noordstraat kunnen gaan opleveren. Dat is een heel belangrijke investering geweest voor onze stad met ondersteuning van Fluvius. Meer dan 1,8 miljoen euro werd er geïnvesteerd. En we hebben inderdaad ook gekeken dat langs die wegen ook een goede verlichting werd voorzien. Goed, tot daar de toelichting voor heel wat mooie projecten die in Waskerke komen. En dan is het inderdaad nu wel een heel belangrijk moment waarbij dat wij inderdaad de participatiemogelijkheden ook eventjes willen toelichten. Wat zijn participatiemogelijkheden? Neem deel aan jouw dorp. Het is dus perfect mogelijk om, als je bepaalde ideeën hebt, om dit ook versneld te gaan realiseren te zien. Dus, en wat houdt die zaken in? Stel dat u zegt, kijk, wij willen een soort aperitiefhoekje in onze wijk gaan plaatsen. We hebben daar eigenlijk een toffe locatie voor voorzien. Dan kunt u dat gaan melden aan het college. En dan maken wij daar ook budget voor vrij en een soort participatiebudget, waarbij dat er 1 euro vanuit de wijk ook 1 euro vanuit de stad wordt bijgelegd. En op die manier kunnen versneld een aantal zaken worden geïmplementeerd. We hebben een eerste voorbeeld in de wijk Bredevoorde gehad, waarbij dat er een petanketerrein is aangelegd. De wijk had dus een aantal barbecues georganiseerd in het verleden. En we hebben samen met deze middelen, de middelen van de stad en vanuit de wijk, daar een volledig nieuw petanketerrein aangelegd. Er zijn hier wat andere mogelijkheden ook om daar inderdaad zelf initiatief over te nemen. Daar kunt u gerust uw wijkraadvoorzitter voor contacteren. Maar u kunt ook zelf initiatief nemen om een extra wijkraad te gaan organiseren op bepaalde activiteiten. En ook die activiteiten willen wij graag mee gaan ondersteunen, infrastructureel, maar ook gaan faciliteren. Het stadsbestuur is daarvoor altijd bereid om inderdaad in dialoog te treden en ook op uw vragen te antwoorden. Straks gaat u de kans krijgen om heel wat vragen aan ons te stellen, maar ik stel eerst voor om het woord te geven aan schepen Romina van Hoorn. De schepen zal u een toelichting geven omtrent het vaccinatiecentrum die in Gistel is gelegen. Dat is een samenwerking met Echtegem, Oudenburg en Gistel, waarbij dat de voorzitter van de eerste lijnzone, Romina van Hoorn, de toelichting zal geven, maar zij gaat ook over zorgvragen u mee inlichten samen met mevrouw Sarah Bakkers. Mevrouw van Hoorn, heel graag aan u het woord.
Bedankt, burgemeester. Ook op mijn beurt een goede avond iedereen, beste inwoners van Westkerken. Zoals de burgemeester ook al stelde, is het de bedoeling dat wij heel wat mensen doen participeren in onze stad. En dat kan eigenlijk op heel veel manieren. Het is zo dat wij ook afgelopen maanden een vrijwilligerswerking hebben uitgebouwd in onze stad. Wij hebben daarvoor in het lokaal dienstencentrum een vrijwilligerspunt opgericht, waarvan jullie de contactgegevens op deze site kunnen zien. Het is eigenlijk zo dat wij heel wat initiatieven hebben waar wij absoluut een beroep willen doen, ook op vrijwilligers. Ik denk onder meer aan de Plustelefoon, die afgelopen periode actief een aantal senioren in onze stad heeft opgebeld om toch te gaan peilen of er bijkomende zorgvragen zijn. Maar ook uiteraard kijken wij uit naar de heropening van ons kerstvers lokaal dienstencentrum Biezenbilk, waar we eigenlijk een cafetaria hebben, waar wij ook heel wat activiteiten willen gaan organiseren. Dus ook daar roepen wij eigenlijk op, wil je je handen uit de mouwen steken in onze stad, dan hebben wij eigenlijk heel wat zaken waar wij echt wel helpende handen nodig hebben. Dus u kunt steeds daarvoor een mailtje sturen naar vrijwilligers.oudenburg.be. Daarnaast hebben wij ook het systeem van wijkwerken in onze stad. Het is eigenlijk het vroegere PWA-werken die waarschijnlijk beter gekend is onder sommigen. Het is eigenlijk zo dat mensen die werkzoekende zijn in uw stad, dat die eigenlijk actief kunnen ingeschakeld worden bij verschillende diensten. Dat kan onder andere bij de buitenschoolse kinderopvang. U weet dat wij daarin gedecentraliseerd zijn. Dat betekent eigenlijk dat wij ook in Westkerken, in de school De Tandem, voor- en naschoolse opvang aanbieden. En op die manier eigenlijk gezinnen proberen zo goed mogelijk te ondersteunen. Nu, we hebben daar heel wat helpende handen voor nodig. Uiteraard zijn er heel wat erkende kinderbegeleiders die ons daarin bijstaan. Maar we zoeken ook uiteraard om die allerdrukste momenten op te vangen, kunnen er ook wijkwerkers hieraan participeren. Maar ook voor de algemene stadsdiensten of de groendienst kan er zeker binnen het wijkwerkstatuut mee geholpen worden. Dus daarvoor kunt u steeds een mailtje sturen via bianca.dubois@vdab.be. En dan geef ik vervolgens ook nog graag een woordje uitleg over de vaccinatiecampagne en de huidige stand van zaken. Zoals de burgemeester ook al aanhaalde, is het zo dat inwoners uit Oudenburg eigenlijk terecht zullen kunnen in de zomerloos in Gistel. De vaccinatiecampagne draait ondertussen. Het is nog niet aan het tempo uiteraard die wij voor ogen hadden, omdat we daarvoor uiteraard afhankelijk zijn van de leveringen van de vaccin zelf. We merken wel afgelopen weken dat we wel stelselmatig aan het opschalen zijn. Gelukkig maar. Maar dat betekent wel dat we zeker nog heel wat werk voor de boeg hebben. Op dit moment zijn er iets meer dan 1000 inwoners in onze stad die hun eerste prik al kregen. Dat is zeker positief nieuws. We zitten daar aan een goede 15%. Dus dat betekent echt wel dat het vooruit gaat. En we zitten eigenlijk nu nog volop in die doelgroep van de senioren. We zijn volop bezig met de 80-plussers die gevaccineerd worden. Maar we zien op de dag zelf dat er toch soms wat lege plekjes tevoorschijn komen. Mensen die toch niet afkomen. En daarvoor hebben we eigenlijk met de regio ook een reservelijst samengesteld voor 65-plussers. Mensen die daarvoor nog willen inschrijven, kunnen dat zeker terugvinden op onze website. En je kunt daarin eigenlijk op aangeven, mocht je bepaalde dagen hebben, dat je zegt van ik kan dan binnen het uur zeker naar het vaccinatiecentrum komen, mocht ik opgeroepen worden, dan is het zeker interessant om je op die reservelijst te gaan plaatsen. De andere vaccinaties gebeuren uiteraard op uitnodiging. En binnenkort zullen ook de risicogroepen van de min 65-jarigen, die zullen binnenkort ook uitgenodigd worden in Gistel. Dus ik zou zeker zeggen, neem hieraan deel aan die vaccinatiecampagne. Het is absoluut de weg terug naar de vrijheid, ook in Oudenburg. Dus vandaar een warme oproep om hieraan deel te nemen. Nu, we merken ook in deze coronatijden dat er heel wat vragen zijn in onze stad, heel wat zorgvragen. En dat zijn zorgvragen die wij niet altijd onmiddellijk kunnen detecteren. Maar waarom dat we toch eigenlijk een zorgcoach in onze stad hebben aangesteld,
die absoluut die zaken moet gaan directeren in onze stad en vooral ook in onze deelgemeenten. We merken dat er toch heel wat eenzaamheid groeit in onze stad. Sommige mensen kunnen uiteraard rekenen op een heel goed netwerk, maar helaas is dat ook voor heel wat andere mensen niet het geval. En daarom hebben wij een zorgcoach aangeworven en dat is mevrouw Sarah Bakkers. En ik geef haar graag tot slot nog even het woord om uit te leggen waarvoor je allemaal bij Sarah terecht kan. Graag aan u het woord, Sarah. Ja, hallo iedereen. Dat is ook een goede avond namens mijzelf. Dus ik ben Sarah Bakkers en in oktober 2020 ben ik eigenlijk opgestart als zorgcoach in het lokaal dienstencentrum Biezenbulk in Oudenburg. En mijn kerntaak is eigenlijk om voornamelijk samen met de inwoners op zoek te gaan naar de best passende hulp en zorgverlening. Denk hierbij aan advies en hulp bij aanvragen voor poetshulp, voor premies, warme maaltijden, oppashulp. Je kan het eigenlijk zeer breed allemaal gaan bekijken. Dus zie jij zelf het bos door de bomen niet meer en alle zorgmogelijkheden hier in onze regio? Of maak jij je eigenlijk gewoon zorgen om een buurtbewoner? Dan mag je zeker contact met mij opnemen en dan gaan wij samen op zoek naar de best mogelijke oplossing. Mijn contactgegevens kan je hier zien staan in de dia, maar ik vermeld altijd er graag nog even bij dat als de maatregelen het natuurlijk toelaten, dat ik ook heel graag naar de mensen toekomen die eigenlijk niet meer de weg tot bij ons vinden in het lokaal dienstencentrum. Dankjewel Sarah en Romina voor jullie toelichting. En dan komen we natuurlijk aan het moment waardoor dat iedereen waarschijnlijk vanavond kwam. Het woord is aan jou. Wij staan samen met het college heel graag klaar om op uw vragen te antwoorden. Ik ben altijd nieuwsgierig wie dat de spits afbijt. En ik zie dat Chantal, dat is mevrouw Metzeler, zegt u maar hoor. Wel uw microfoon gaan leggen waarschijnlijk. Ja, ja, inderdaad. Goedenavond. Goedenavond. Wij hadden hier met de buurt van de Cyrilla Staalstraat een brief gekregen. De bekendmaking van omgevingsvergunning. Dit gaat over de afbraak van de basisschool, waar er zouden 8 huizen gezet worden en 1 appartement. Nu blijkt in het bijzonder plan van aanleg dat dit ingekleurd is als gemeenschapsvoorziening. Dus volgens mij kan dat niet. Nou, het is zo, dit kan wel, mevrouw, omdat het bijzonder plan van aanleg meer dan 15 jaar oud is. Als het bijzonder plan van aanleg meer dan 15 jaar oud is, dan kan er daarvoor een afwijking worden toegestaan. Zoals u weet is de school zelf vragende partij om de site te verkopen. Zijn ze momenteel gestart met de bouw van een nieuwe school in Roxem, die dan inderdaad de tandemschool Roxem-Westkerken zal vormen. En daarvoor hebben ze ook uiteraard wel de middelen nodig van het bestaande schoolgebouw. En dus we hebben dan ja, samen in overleg met de school en de ontwikkelaar samengezeten. De eerste instantie was de bedoeling van daar een heus appartementsproject daarin te gaan plaatsen. We waren daar geen voorstander van. Ik denk dat het daar beter was dat we inderdaad voor een kleinschalig project. En dat is nu ook hetgeen die voor ligt. Dus het is een kleinschalig appartement die eigenlijk aanleunt aan de lokalen van de KSA KLJ. Met dan een kleine straat die toegelaten is voor eenrichtingsverkeer. Waarbij dat we dan in totaal nog 8 woningen kunnen voorzien. Dus 4 woningen langs de Oude Brugseweg en 4 in een tweede lijn. Die plannen kunt u via het omgevingsloket ook gaan raadplegen. En zoals u hebt vernomen, is inderdaad het openbaar onderzoek ondertussen gestart, waar het mensen hun suggesties kunnen overmaken. Oké, dus ik neem aan, er worden dus 8 huizen en 1 appartement gezet op een
op een grootte van 2000 vierkante meter. Ja, maar zoals u weet wordt er door de Vlaamse overheid aangedrongen om aan inbreidingsprojecten te gaan doen. Dus het zijn dus kleinere percelen bouwgrond. De percelen bouwgrond zelf zijn telkens een 220 vierkante meter groot. En dan is er inderdaad een kleinschalig appartementsgebouwtje mogelijk met vier entiteiten. Dus die in dezelfde hoogte heeft als het bestaande gebouw nu. Dus de bedoeling is dat die inderdaad niet hoger en niet robuuster uitkomt dan de gebouwen van de KSA Carrier. Kun je zeggen hoeveel meter dat zal zijn, dat appartement, maximum? Hoe groot dat de appartementen zelf zullen zijn, is dat uw vraag? Maximale hoogte, ja. Maar de maximale hoogte is dus de hoogte die er nu is van het schoolgebouw. De kroonlijsthoogte mag niet hoger zijn en de dakhoogte mag ook niet hoger zijn. Dus natuurlijk, er zijn nog geen plannen van het appartement zelf. Het gaat dus nu over een omgevingsvergunning tot het verkavelen ervan. En pas later zal er inderdaad een aanvraag worden ingediend voor de woningen en het appartement zelf. Dus ik kan u geen zicht geven hoe dat die appartementen er eigenlijk juist gaan uitzien. Dat is ook vandaag nog niet bepaald. Ja, ik wil ook graag hebben dat u de rekening mee houdt. Wij wonen hier in energiezuinige woningen. Mm-hmm. Als de zon laag zit in de winter, hebben wij een schaduwkant en zal onze energiewaarde omhoog gaan. Ja. Ik denk dat een belangrijk gegeven is, mevrouw. Ik ga dat ook zeker meenemen naar onze dienstomgeving, om dat samen te bekijken, dat inderdaad die woningen niet al te hoog worden gebouwd. He. Ja, zeker weten. Oké, dankjewel voor uw tussenkomst. Ja, dank u. Dan kijk ik graag uit naar de volgende vraag. Dus u kunt uw vraag stellen door het handje op te steken. Of eventueel in de chat u kenbaar te maken voor uw vraag. Dus u vuur maar af, zou ik zeggen. Ik zie dat inderdaad Bart misschien eerst aan de beurt komt. Een goede avond. Bedankt voor de uiteenzetting. Ik had ook een aantal praktische vragen, omdat we inderdaad op de hoogte gebracht zijn van de nieuwe verkaveling die vlak achter onze tuinmuur zou komen. Dus het gaat over 8 woningen en een appartementsgebouw op 2000 vierkante meter. Maar als ik het zo zie, komt daar ook in de implanting. Ik heb daarvoor de werfleider en de projectleider al gecontacteerd. Komt er ook een weg op in deze zone. En die weg die zal een stukje het huidige kabouterpad, eigenlijk een wandelpad, innemen. Na uitvoering van die werken, dan blijft er van het kabouterpad eigenlijk enkel één stukje wandelpad tussen de huidige verkaveling waarin wij wonen en de nieuwe verkaveling die achter ons komt. Ik denk als stad die promoot fietsstraten in te voeren en voetpaden in goede staat te restaureren. En ik weet dat gebeurt en we appreciëren dat. Denk je dat het zeer belangrijk is om hier geen heikelpunt naar ontsluiting, maar ook geen heikelpunt naar verkeersveiligheid te creëren? Dus met andere woorden, dan denk ik aan het jeugdig karakter van onze wijk. Er zijn heel veel kinderen die bij ons in deze doodlopende straat spelen. En op het einde van de wijk komt er ook een groene zone, een soort parkje. Bostoen legt dit aan, we hebben ook een pleintje. En daar komen die kinderen ook heel vaak rondspelen. Als je dan een tweede straat inplant op dat kabouterpad, dan heb je natuurlijk een onveilige situatie. En een medepartijgenoot van u, Roland, die woont daar ook vlakbij, die heeft mij ook ooit gezegd van kijk Bart, we moeten ervoor zorgen dat dit niet gebeurt, omdat dit onveiligheid met zich meebrengt, maar ook de onnodige drukte voor de buurtbewoners. Dus een eerste bezorgdheid van mij, en ik denk dat is iets waar de stad iets mee kan doen. Dat is een argument dat zeker vanuit de huidige ambitie van deze stad
mooi kan ingekleurd worden. Oudenburg is een stad die wil gaan voor verkeersveiligheid. Wel, dan denk ik, Anthony, dat u als burgemeester, als burgervader, niet anders zou willen zien dan een veilige omgeving voor al die kinderen. Een tweede iets, de KSA, die viel zelf een beetje uit de lucht. Mijn dochter zit in de KSA en die gaat heel graag naar de KSA, die vindt dat daar fantastisch. Maar de KSA zelf, het grootste deel van de jonge gasten die daar aan het roer staan, de leiding, die vallen zelf een beetje uit de lucht. Want die hebben eigenlijk een kleine paniekaanval gekregen toen ze te horen kregen dat dit de nieuwe buren wordt. Een appartementsgebouw en 8 woningen die er nog eens bij komen. Op heden hebben onze kinderen eigenlijk de mogelijkheid om op de speelplaats, de speeltuin en het voetbalveld van de KSA te spelen. Na het liquideren van deze ruimte beschikt de KSA nog over 1/3 van alle beschikbare speelruimtes die ze nu hebben. Dus met andere woorden, als jeugdige stad, als kindvriendelijke stad, toch iets heel belangrijks om mee te nemen, dat we hierbij een Westkerken dat zal boomen met wel 400 woningen, hierbij een stukje de jeugd gaan fnuiken. Want hier hebben we een praktisch probleem. We hebben geïnvesteerd in een KSA die er stevig staat en die echt wel fantastische dingen organiseert. En wij als buurtbewoners, wij zijn zeer medelevend met die mensen. We zijn zeer meegaand. Wij houden van een actieve en vooral jeugdige buurt. Maar we gaan nu net 2/3 van hun speelterrein afnemen. En elke activiteit opnieuw hebben ze, en dat zie ik ook, want mijn dochter gaat ook en we hebben een goede band met die KSA, zie ik dat ze die ruimte echt wel nodig hebben. Dus als je maar 1/3 van je speelruimte niet meer hebt, dan krijg je een gigantische concentratie kinderen die het op 1 voetbalveldje moeten doen. Dus als stad denk ik dat er daar ook een uitdaging is om daarover mee na te denken. En nogmaals, de zaken die ik meegeef, die geef ik vooral vanuit opbouwende feedback mee. Omdat, weet je, met die zaken kunnen jullie iets doen. Daar kunnen jullie, denk ik, gevolg aan geven en kunnen jullie echt wel op voortbouwen. Het laatste, en dat is misschien nog niet mijn grootste bezorgdheid, maar dat is het groene karakter. Bostoen heeft net eigenlijk een wijk gerealiseerd met een zeer groene uitstraling. Ze noemen het een stukje een natuurbuurt. Natuurlijk, 2000 vierkante meter, een straat, 8 woningen en een appartementsgebouw, dan stel ik u de vraag, als u wil premies aanmoedigen om te gaan ontharden, hoe zullen we dan in deze wijk het groen kunnen bewaken? De bomen sneuvelen achter ons huis, de groene achteruit, een aantal open groene stukken moeten verhard worden. Opnieuw een bezorgdheid. En nogmaals, kijk, ik werp daarbij geen enkele steen naar iemand. Maar wat ik vooral zeker verlang, is een goede samenwerking tussen onze buurt en het stadsbestuur. Om hier als Oudenburg te tonen van, kijk, we zijn een kindvriendelijke, verkeersveilige en groene stad. En dat waren eigenlijk mijn 3 kleine puntjes. En ik hoop dat ik die op een goede manier heb kunnen kenbaar maken. Dankjewel. Dankjewel Bart, dat hebt u zeker gedaan. Heel wat zaken inderdaad om zeker mee te nemen en rekening mee te houden. Ik heb inderdaad genoteerd over de weg. De Antwerpenweg is ook nog niet, ik wil nog benadrukken, de verkaveling is ook nog niet goedgekeurd. Dus de Antwerpenweg is wel enkel en één de weg die de 4 achterste woningen zou kunnen bereiken. Maar zeker het gemengd verkeer die op een bepaald moment samenkomt, ook dit zal nauwlettend moeten bekeken worden, dat we dat op een goede manier kunnen voorzien. Ik begrijp zeker uw vraag omtrent de schoolgebouw die dus nu in dubbel gebruik is, zowel door de school, maar ook door de KSA. En dat is uiteraard zeer positief. Natuurlijk, wij zijn jammer genoeg
in tegenstelling tot het KSA-KRI-gebouw, waar dat de stad wel eigenaar van is. Wij zijn geen eigenaar van dat schoolgebouw. Het is niet de stad die dat verkoopt. Dat zouden we ook zeker niet doen. Het is eigendom van de scholengroep. De schoolgroep die in Gistel gevestigd is en die inderdaad ook de tandem onder haar vleugels geeft. En het is zij die hebben beslist om de city te gaan verkopen. Dat ligt in het in een zone die dat ook, waar dat ook kan. Ik heb dat straks aan mevrouw Metzler uitgelegd waarom dat ook kan. Dus zij maken ook gebruik van die afwijking die daarin toegestaan is door de Vlaamse overheid. Misschien nog even toevoegen, Anthony. En ik begreep de antwoorden. Mijn dochter en mijn zoon zitten ook in die school. En ik kan alleen maar zeggen, ik ben pro-vernieuwing. En weet je, er is nood aan nieuwe gebouwen. En dat ga ik zeker niet ontkennen. Maar aan de andere zijde heb je het investeren in de toekomst. Dus dan is het voor u de taak om als burgervader ervoor te zorgen dat het verkeersveilig, groen, kindvriendelijk en op een goede manier met de huidige buurt gebeurt. En ik weet, projecten kun je niet tegenhouden. Maar dan is het juist de kracht van een burgervader om ervoor te zorgen dat hij voor zijn inwoners schermt op een goede manier. En dat gaat nu niet over mijn eigen belang, want ik weet er komt iets achter mijn deur en daar heb ik geen probleem mee. Maar het gaat over de kinderen, over de verkeersveiligheid en het groene. En dan denk ik dat u als burgervader zich kan profileren als iemand die er echt voor iedere burger is. Dat is ook de bedoeling van Hans, onze bestuursploeg, Bart. Dat ga ik ook zeker proberen te doen. Mochten er inderdaad suggesties zijn op Drenthe, de inrichting van de verkaveling, dan hoor ik die heel graag. Allee, die mag je ook zeker melden aan de dienstomgeving. Dat kun je ook via het omgevingsloket ook doen. Dat zou ik ook zeker aanraden. Omtrent die verkeersveiligheid wil ik ook zeker nog eventjes op terugkeren. We zijn ondertussen aan het kijken om een subsidiedossier in te dienen voor inderdaad een fietssuggestiestrook die eigenlijk vanaf Westkerken, vanaf de huidige school, zou vertrekken richting Roxham, die dan in de Oude Brugseweg zowel het deel van de huidige school, maar ook het deel tussen de Westkerkse straat en de Zeeweg in Roxham zou aandoen om inderdaad ervoor te zorgen dat alle Westkerkse kinderen op een veilige manier naar de school in Roxham kunnen geraken. Het is sowieso de bedoeling dat we, en dat heb ik dat straks toegelicht met samen met Schepen van Oorden, kijken dat we ook voldoende speelruimtes kunnen creëren voor onze kinderen. Daar maken we ook werk van in Apenwijk. En de suggestie dat u hebt meegegeven, gaan we zeker met het college in overweging nemen bij het bekijken van de omgevingsaanvragen. Oké. Dan luister ik graag naar een volgende vraag. Ik zie dat Tom een vraag heeft. Tom, neemt u maar het woord gerust hoor. Tom, zie ik het handje van Tom. Tom, u mag het woord nemen anders. Dat blijkt voorlopig niet te lukken. Dan ga ik eerst eventjes over naar Jelle de Vriend. En kom ik straks bij Tom van Bessel nog een keer terecht. Jelle, stel maar gerust uw vraag. We kijken om het microfoontje aan te leggen. Jelle de Vriend mag gerust de vraag stellen. Ik zie in de vergaderchat dat Jelle toestemming vraagt aan ons team. Ja. Ik ga eventjes vragen aan Stefanie of Niels of zij kunnen toestemming geven aan Jelle om het woord te nemen.
Stefanie maakt duidelijk dat hij toestemming heeft, dus u mag gerust uw vraag stellen. Ja, ik kreeg opnieuw het bericht dat hij inderdaad geen melding kreeg van de organisatoren. Ik ga proberen opnieuw in te loggen en dan kunnen we zeker vooraf nog het woord geven aan Jelle. Hij mag ook, Tom of Jelle, mogen ook de vraag stellen in de chat. Ik ga ondertussen de vraag beantwoorden van Stefan Sabbe, die een vraag stelt in verband met de verlopen concessiegraven. Hij komt er een tweede massagraf in. Het is zo dat wij inderdaad voor de begraafplaatsen in Roxham en Westkerken. Ja, in Oudenburg was er in de laatste 30, 40 jaar nooit het initiatief genomen om eigenlijk de vervallen en verlopen concessies te gaan bekijken en ook te gaan melden. Ja, dat is een inhaalbeweging dat we moeten maken. Dat heeft ook te maken dat op die manier ook een aantal graven verwaarloosd zijn. Dus één, de mensen krijgen nu gedurende een hele jaar tijd, dus waar dat er een bordje is aangebracht, krijgen ze gedurende een hele jaar tijd om een eventuele verlenging van die concessie aan te vragen. Indien dat ze dat niet wensen, dan is de bedoeling voor in Westkerken dat wij in 2023 inderdaad kijken voor een sanering. Die sanering zal meestal gebeuren door geen echte opgravingen, maar wordt eigenlijk de bovenoppervlak gewoon vergroend. Dus de mensen blijven eigenlijk op dezelfde plaats liggen. Maar enkel de bovenbouw wordt eigenlijk door onze diensten weggehaald. En is eigenlijk de bedoeling om deze daar dan te gaan vergroenen. Te doen dat we in feite op die plaatsen een heel wat groenere omgeving krijgen. En dat eigenlijk onze begraafplaatsen evolueren naar begraafparken. Dus oké. Ik hoop dat dat een antwoord is op uw vraag, Stefan. Ik ga ondertussen kijken naar de vraag van Kiel, die een vraag stelt over de sociale woonwijk in de Oude Brugseweg. Wordt voorzien van appartementsgebouwen. De vraagstelling is daar hoeveel verdiepingen deze appartementen zouden zijn. En we zijn bang voor geen inkijk in de buurt. Dus dit gaat inderdaad omtrent twee gebouwen die er staan. Er is wel telkens wel gekeken dat die gebouwen vrij ver van de buurt worden ingeplant, waarin dat de dichtste buren eerst met groen of met parking daartussen zit, zodat dat eigenlijk altijd wel zeer, zeer respectabele afstanden zijn. Het zijn in totaal vier verdiepingen, dus een lichtvoers en drie verdiepingen die wordt gebouwd. En ja, maar ik denk dat dat ook nog een keer in de omgevingsaanvraag verder ook nog wordt toegelicht dat er inderdaad geen directe inkijk zou zijn. En dus meestal zijn er ook geen terrassen ontworpen aan de kant waar dat er verschillende mensen ook wonen. En dus tot zover denk ik de antwoord op deze vraag. Dus mochten Jelle of Tom ondertussen al de vraag kunnen stellen. Ik zie dat Tom die vraag heeft gesteld. U had een vraag in verband met de capaciteit van de school die komt in Roxham. Is deze groter dan de huidige capaciteit? Inderdaad, ja, daar is een capaciteitsvergroting van een ruim 20% die meer capaciteit geeft dan de beide scholen samen op vandaag. Dus waar ik nu terecht aan haal dat u anders een probleem ziet in de toekomst om de Westkerkse kinderen naar deze school te sturen. Dus ik ben van overtuigd dat daar zeker mogelijkheden zijn. Wij hebben ook voor Roxham daar samengekeken met de kerkfabriek om twee extra gebouwen eigenlijk aan te kopen. En deze worden eigenlijk mee geïntegreerd in het terrein, zodat in feite daar ook de verschillende mogelijkheden zijn naar speelfaciliteiten, maar ook naar die buitenschoolse kinderopvang die ook in het gebouw terechtkomt. Dus die school zal
denk ik wel voldoende groot zijn. Ik denk dat 2 of 23% capaciteitsoverschot is ten opzichte van de twee scholen samen intussen. Maar het is wel een duidelijke, pertinente en terechte vraag. Ik zie dat Jelle het niet lukt om zijn micro... ik kreeg de melding dat de organisatoren mij gedempt hebben, dat ik de toestemming moet vragen. Ja, wij kijken nog een keer na, Jelle, om u het woord te geven, want ik zou dat zeer graag u het woord geven. Als dit vooralsnog zou lukken, misschien opnieuw een keer in- en uitloggen, anders is er al wel een technisch probleem. U sluit zich aan op de vraag van Kiel, waarbij dat u net zoals de buurtbewoners, dat u... bang bent van de leefbaarheid van de Oude Brugseweg, is die straat wel klaar voor bijkomend verkeer. Dat er heel veel sluipverkeer is, ook GPS'en komen van Jabbeke geven de kortste weg aan door de Oude Brugseweg, terwijl dat zeker niet officieel zo is en dat is zeker niet zo. Het is zeker niet de bedoeling dat zij met een grote trekker en opleggers in uw straat uitkomen. We gaan toch nog een keer nakijken of daar eventueel een melding kan van gemaakt worden waarom dat dit zou zijn. Dat is een zeer, zeer absurde situatie, want het is uiteraard niet de bedoeling dat daar sluipverkeer is. Zoals dat straks aanhaalt, de verkeersveiligheid voor de Oude Brugseweg, is daar de bedoeling dat we dat zeker gaan aanpakken met die fietssuggestiestroken. Want het zal uiteraard erop aankomen om... de snelheid in deze straat zeker te gaan beperken. Zeker als die straat ook veelvuldig wordt gebruikt door fietsers en kinderen. Dus wat dat betreft moet daar zeker naartoe gekeken worden. Daar zijn we ondertussen mee bezig met het team mobiliteit en ook met de lokale politie om te kijken hoe dat we daar mee omgaan. Ik zie ook een vraag van Tom nog in verband met de decentralisatie voor het kinderopvang in Westkerken. Waarbij dat de huidige site ideaal is. Daar heb ik ook al een begrip voor, Tom. Maar zoals u duidelijk ook daar straks te horen hebt gekregen, wij zijn geen eigenaar van het gebouw. We hebben ook geen inspraak daarin. Het gebouw heeft ook niet echt te koop gestaan. Blijkbaar is de school onmiddellijk in zee gegaan met dezelfde aannemer die de school bouwt in Rochem, om ook de projectontwikkeling in Westkerken te doen. Nee, dus het is, we hebben sowieso ook niet de gelegenheid, staat dat wij proberen de middelen te voorzien, hebben we eigenlijk ook zelf niet de gelegenheid gekregen om eventueel de site aan te kopen. Dat was blijkbaar in het design en beeld onmiddellijk in één project geregeld, waarbij dat zij ook de gebouwen in Westkerken overnamen. Dus de decentralisatie van de kinderopvang, die gaan we wel op een ideale manier verder organiseren, maar dan inderdaad in de school in Westkerken. De manier zoals die nu georganiseerd is, zal ook daarvan toepassing zijn, waarbij dat we ook daar ruime openingsuren voorzien voor die buitenschoolse kinderopvang. Dus misschien nog een keer een oproep van Stefanie. Stefanie de Blauwe, onze communicatiemedewerkster van onze stad. U moet eerst uw handje opsteken en dan krijgt u uw toestemming en kan u uw microfoon aanzetten. Dus voor de vraagstellers, misschien eerst nog een keer proberen opnieuw met het handje op te steken en dan kunt u uw vraag stellen. Dus in verband ook, Tom stelde nog een bijkomende vraag met die decentralisatie. Zal er in de toekomst worden gewerkt aan een oplossing voor de sportkampen die doorgaan in de tunnel? Daar wil ik... anders eventueel de schepen voor jeugd nog een keer een woordje toelichting laten geven. Daaromtrent, het is zo dat we inderdaad zowel naar sportkampen als naar zomerkampen in concreet iets extra willen doen. En Romina zal u graag het woord geven omtrent die extra mogelijkheden. En zal ook nog een woordje toelichting geven omtrent de sociale huisvestingsprojecten. Ja. Romina. Ja, dank u, burgemeester. Het is inderdaad de bedoeling, Tom, dat wij van de nieuwe sites ook volop gebruik gaan maken om sterker nog in te zetten
op die decentrale activiteiten ook. Het zal dus niet enkel bij die buitenschoolse opvang blijven. Dus voor Roxham en Westkerken wordt de nieuwe site van de tandem in Roxham dus de nieuwe buitenschoolse kinderopvang ook voor de twee deelgemeenten samen. Maar die site zal ook heel wat andere opportuniteiten hebben. We kunnen daar enerzijds gebruik maken van de zeer ruime nieuwe speelplaats, maar anderzijds is het ook zo dat er in het woonwijkproject Hafselhoek, die aansluit op de site, een zeer grote groene zone is waar wij ook activiteiten met kinderen kunnen gaan doen. Onze bedoeling is dus om eigenlijk sport- en jeugdkampen niet enkel meer vanuit de visie vanuit de tunnel of vanuit de sporthal te gaan organiseren, maar ook decentraal in de verschillende deelgemeenten. Dat betekent dus ook dat wij in de tandem in Roxham ook daar kampen zullen kunnen organiseren in de vorm van een sportkamp, een creakamp of een echt ja, jeugdkampje. Dus ook daar willen we eigenlijk die decentrale oefening gaan maken. Dus ik hoop dat dat volstaat, tenzij je nog bijkomende vragen hebt. Oké, dan zal ik wat eventjes verder doorlopen. Ik weet niet of Jelle ondertussen in geslaagd is om de microfoon aan te krijgen. Mocht hij daar nog bijkomende vragen omtrent te hebben? Ja. De vragen die momenteel in de chat staan zijn inderdaad allemaal beantwoord. Ik kijk graag nog uit of er nog nieuwe bijkomende vragen zijn. Geen vragen meer. Toch wel. Tom heeft zijn handje opgestoken en zou in principe nu moeten toestemming kunnen krijgen vanuit Stefanie. Dus we gaan nog een keer opnieuw proberen, Tom, zodoende dat u inderdaad uw vraag kunt stellen. Ik zie dat u uw handje opzet en we gaan proberen uw toestemming te geven. Als dat lukt voor u, neemt u gerust het woord, Tom. Ja, heeft inderdaad opnieuw toestemming gekregen. Tom, lukt het niet om uw microfoon aan te zetten, want wij hebben wel degelijk uw toestemming verleend om het woord te voeren. Ja, anders zou ik toch voorstellen dat je misschien nog die bijkomende vraag ook in de chat doet. Dan is er ook nog een vraag van Stefan. Dat er steeds meer geruchten de ronde doen dat een vierde supermarkt in de Roxham zou komen, is daar iets van waar? Voor mij is dat ook nieuw. Ik heb ook die geruchten ontvangen. Ik heb afgelopen weekend was er nog een journalist die mij heeft gecontacteerd om te vragen of het waar was dat er op de Brugse Steenweg ook een supermarkt ging komen. Ik kan in ieder geval bevestigen dat er geen enkele vraag bij de stad is binnengekomen daaromtrent. Dus er is op vandaag geen enkele supermarkt die de vraag heeft gesteld. Het gerucht was inderdaad dat die eventueel ging komen recht over het Bolshevistenplein, waar het vroeger de serres stonden van de groentenkweker Tavernier. Ja, in ieder geval kan ik wel zeker al bevestigen dat ik daar zeker geen supermarkt kan komen. Ruimtelijk is dit niet uitvoerbaar. Dus geen zone die daarvoor in aanmerking komt. Dus Stefan, ja, ik denk dat dit kan gecategoriseerd worden onder fake news. Dan had Tom graag een timing gekregen van alle omliggende werven. Ja, dus de omliggende werven zelf, dat bedoelt u waarschijnlijk mee de werven die voorzien zijn in de Oude Brugseweg. Het is zo dat daar die vergunning, die omgevingsvergunning, nog niet definitief is. Dus daar moet de deputatie nog een uitspraak over doen. Dus ik kan u nog geen timing geven van die werken die daar voorzien zijn. Dat zal een beetje afhangen van de uitspraak die door de provincie zal gebeuren. Voor de andere omgevingswerken ga ik u samen met u proberen eventjes een timing te bekijken.
Anders kan misschien ook schepen, Rowena van Hoorn, die ook voorzitter is van Woonwel, u daar ook nog een toelichting over geven. In ieder geval kan ik u zeggen dat de eerste die zal worden gerealiseerd is in de Wevershoek, waarbij dat de bouwwerken nog voor de zomer daar zullen starten. Maar anders kan misschien Schepen van Hoorn nog een woordje toelichting geven over de timing. Ja, dus inderdaad, de eerstvolgende is inderdaad de Wevershoek, zoals de burgemeester ook bevestigde. Nu, de andere projecten die op dit moment al heel concreet zijn, zijn uiteraard het verhaal voor de Vervlotenweg. Of beter gezegd, de werk langs de Cyril Astaatstraat. Daarvoor is op dit moment openbaar onderzoek die vanaf 1 april zal starten. Dus afhankelijk van het openbaar onderzoek zal ook gekeken worden om dan de vergunning met het college van burgemeester en schepenen te verlenen. Daarna is het de volgende in het rijtje normaal gezien het project in Dispad, die zal gelegen zijn langs de Pardoenstraat, gevolgd door het project Zuidstraat, Peterseriestraat. En uiteraard het project die hier vanavond ook al aan bod kwam, was het project Oude Brusseweg, het meest belangrijke project. Maar daarvoor is nu eerst de procedure bij de provincie lopende. En afhankelijk van die beslissing zal dat ook kunnen verder gezet worden. Maar dat zou dan eigenlijk nog tussen het project Wevershoek en Vervlotenweg komen qua timing. Dus het zal gespreid zijn dat waarschijnlijk alles tegen 2024 zou moeten gebouwd worden. De burgemeester heeft ook al uitgelegd, het zijn eigenlijk allemaal projecten die reeds beslist beleid geweest zijn. Maar wat wij wel opgelet hebben als bestuur, is dat we toch een aantal zaken bekeken hebben om die draagkracht in onze gemeenten te verhogen. We hebben ook gekeken om toch een lokaal toewijzingsreglement te gaan maken. Wat bedoelen we daarmee? Het is eigenlijk zo dat we voor al die projecten gekeken hebben om toch wel onze Oudenburgenaars, die al in sommige gevallen jarenlang op die wachtlijsten staan, om daar eigenlijk een expliciete voorrang in te geven. Dat betekent eigenlijk dat mensen die ofwel 15 jaar, 10 jaar, ofwel 3 jaar in onze stad wonen, eigenlijk voorrang krijgen op de wachtlijst om toch in die projecten gehuisvest te kunnen worden. Dat vonden we eigenlijk in het kader van levenslang wonen in uw deelgemeente toch wel een hele belangrijke stap. Dus mochten daar nog vragen over zijn, mag mij of de burgemeester daarvoor steeds contacteren. Ja, inderdaad. Schepen van Hoorn heeft aangehaald die verschillende projecten, die er inderdaad heel wat zijn voor Westkerken. Voor ons, zelfs aan de wat hoge kant, was inderdaad beslist beleid. Er werden dus door het vorige stadsbestuur convenanten afgesloten met Vlaanderen, waarbij dat het aantal wooneenheden vastgelegd was. Dus daar kunnen we niet meer van afwijken. Dat is beslist beleid in de periode 2015-2018. Daar kunnen we sowieso niet van afwijken. Het enige wat we inderdaad kunnen doen en ook hebben gedaan, is een stukje gaan bijsturen naar architectuur, naar groen aanleg en gebruik van kleinschalige materialen. Dat zijn de zaken dat we eigenlijk hebben kunnen bepleiten. Maar voor de rest, het aantal entiteiten lag daarin in vast. En ik hoorde ook nog van Stefan Sabbe dat hij voor de supermarkt de site van wat die gehoord had. Wat deze site betreft, is inderdaad van een andere grootorde dan de site van de familie Tavernier, verderop op de Brugse Steenweg. Daar zou dit in principe kunnen. Daar is er wel een ruimtelijk uitvoeringsplan voor nodig. Maar daar is er wel een vraag gesteld bij de diensten omgeving om eventueel een aantal verschillende units te gaan voorzien kleine bedrijfjes. Dus ik denk daarbij bijvoorbeeld voor een kleine unit, voor een schilder met een kleine winkel erbij, met dan daarbovenop wonen. Dat is een heel pril fase. Daar zijn er nog geen overleggen geweest met het college daaromtrent. Dus het zijn enkel maar alleen heel informatieve vragen. Dat zal zeker niet kunnen op korte termijn. Als we daar ook een ruimtelijk uitvoeringsplan moeten voor maken,
dan zijn we snel 2 à 3 jaar verder. Dus, dus beweging op korte termijn, Stefan, voor deze zitten is zeker niet voorzien. Zoals we straks vermelden, er is geen enkele aanvraag voor een supermarkt binnengekomen in Roxham. Maar misschien kan dit wel een opportuniteit zijn om daar kleinschalige bedrijfjes te hebben met kleinschalige winkeluitbating. Dus, en dan nog een paar vraagjes van Kiel. De toegankelijkheid van de kluiten in combinatie met de toekomstige sportmogelijkheden. We zien dat dat nu privaat domein is. Dus, de bedoeling is dat wij tijdens de onderhandeling inderdaad samen gaan kijken met de verschillende eigenaars over hoe dat we een aantal zaken publiek kunnen gaan maken. Ongetwijfeld zullen er in de toekomst ook daar een aantal sportclubs terecht kunnen die daar misschien hun eigen faciliteiten hebben. Maar het is sowieso wel de bedoeling dat de grote delen ook publiek toegankelijk zullen zijn. Wij zijn ook als stad eigenaar van een viertal hectare. Dat we inderdaad ook zeker en vast publiek zullen maken. Dus het is inderdaad wel de bedoeling om ervoor te zorgen dat daar heel wat recreatieve mogelijkheden en sportmogelijkheden gaan gecreëerd worden in de toekomst. Welke soort sporten allemaal, dat kan eigenlijk op vandaag nog niet gezegd worden. We zitten daar ook nog in een heel vroeg stadium. En de bedoeling is dat wij gaan de prijzen binnenkrijgen van de verschillende studiebureaus nu in de loop van de maand april. Zodat wij tegen begin mei kunnen toewijzen. En dan moet je rekening houden dat dat nog 1,5 jaar duurt. Eer dat je eigenlijk een uitvoerbaar ruimtelijk uitvoeringsplan hebt. En dus, maar de ambitie is er zeker. Ik denk ook dat dat zal toegejuicht worden door heel veel mensen. Dat daar zachte en stille recreatie komt. Ook om misschien een geruchte kop in te drukken. Er is ooit vraag geweest om daar een motocross terrein te gaan maken. En die vraag is geweigerd geweest door het college van burgemeester en Schepenen, dus dat zal er zeker niet komen. Nee. Dus, en dan de trajectcontrole op de Westkerkse straat, die komt er inderdaad ook. Daar is de trajectcontrole voorzien vanaf de Nieuwstraat, die zal lopen tot aan de Oude Brugseweg. Dat is een heel bijzondere trajectcontrole, omdat je daar een variabele snelheid hebt. Je hebt daar 2 keer zone 50, 1 keer zone 70. En dat wordt inderdaad aan de hand van het computersysteem dan berekend wat uw maximale gemiddelde snelheid zou kunnen zijn. Dus de snelheden die nu toegestaan zijn, die gaan in principe zo blijven, tot nader orde toch. Ja, op die manier hadden we effectief wel ook een goede controle kunnen gebeuren via die trajectcontrole. Daar is ook de aanbesteding voorzien voor tegen het einde van het jaar, met ook de doelstelling om eind 2021, begin 2022 dan ook operationeel te zijn. En dan nog een vraag van Bart voor de zitten van het oude schoolgebouw. Kunnen nu wel nog alle kanten uit qua verkeersveiligheid, inplanting, ontsluiting en bebouwing? Ja, maar het is zo dat uiteraard nu die omgevingsaanvraag voor ligt. Dus mensen die andere suggesties hebben, die kunnen zich zeker dit gaan overmaken. En dan, ja, kan er inderdaad eventueel bekeken worden welke mogelijkheden dan er zijn. Dus als er suggesties zijn, dan kunt u die gerust aan de dienstomgeving dat kenbaar maken. Dus zodat iedereen nog steeds mag of kan het handje opsteken om de vragen te stellen. Als er nog mensen zijn, dus voor Tom lukt dat jammer genoeg niet. Ik zie dat zijn handje wel nog opgestoken is. Maar als er andere mensen zijn die nog vragen willen stellen, dan kunnen ze die gerust nu stellen. Dan Jelle de Vriend. Klopt het dat het verhaal dat de Oude Brugseweg volledig opengebroken zal worden in functie van de nieuwe woonwijk? Dus zeker niet, Hans, de Oude Brugseweg zal zeker niet worden opengebroken. Nu is er momenteel inderdaad werken die aan de hand zijn voor de verkavering van Daniels in Roxham, aan het kerkhof in Roxham. Dat zal waarschijnlijk ook gebeuren bij de start van de Oude Brugseweg,
waarin dat inderdaad ook werken gaan worden uitgevoerd. Op het moment dat het sociaal huisvestingsproject daar een aanvang neemt. Dus dat zal waarschijnlijk plaatselijk wel kunnen, maar dat gaat dus inderdaad over een vijftal meter en zeker niet over de volledige weg daar. Dus het is enkel maar een klein gedeelte. Dus, oké. Ik denk dat de vragen zijn. Mocht er nog vragen zijn, dan kunt u gerust zeker terecht. Ik krijg ook net het berichtje van iemand dat het 4-0 is ondertussen voor de Belgen. Dat is een kleine intermezzo. Dus, maar mensen die hier nog de vraag willen stellen, kunnen dit gerust nog doen in de chat of door het handje op te steken. Okay. Ik zie geen nieuwe vragen. Dan zou ik iedereen van harte willen danken voor de bijzonder constructieve vergadering. Ik denk dat het zeer leerrijk was voor iedereen. Wij hebben ook als bestuur heel wat zaken opgestoken. En zijn zeker u dankbaar voor alle inbreng. Er zijn heel wat zaken dat we ook met het college gaan verder bespreken. En ik zie u heel graag terug. Ik hoop heel wat mensen binnenkort ook fysiek terug te zien als er wat opnieuw meer open mag in onze stad en in Vlaanderen. En ik sta altijd open voor alle vragen of suggesties, maar dat is eigenlijk bij iedereen zo in het college. Ik zie dat er nog iemand een handje opsteekt. Even checken. Nee. Ik zie voorlopig geen vragen meer. Als er geen vragen niet meer zijn, wens ik u nog een zeer fijne avond. Tot zeer binnenkort.